Als de cijfers rond de COVID-19-pandemie in Suriname blijven groeien, zal dit het medisch systeem oververmoeien. Dit zegt Jerry Slijngaard, coördinator van het NCCR. Hij was gisteren te gast in het programma ATV COVID-19 Update. Slijngaard benadrukt dat de deskundigen aangeven dat als de groei van besmette personen niet wordt tegengehouden, het medisch systeem op de een of andere manier onder een grotere druk zal komen te staan. Dit baart natuurlijk zorgen. We wisten echter wel dat mensen ziek zouden worden en eventueel zelfs dood zouden gaan, zegt Slijngaard. De snelheid waarmee het gaat, dat heeft een negatieve context, connotatie, op de medische, de mogelijkheden die we hebben medisch. En we hebben vaak genoeg dat ook gezegd, dat als de groei van de mensen die besmet zijn niet in de hand gehouden kan worden, dat het een hele grote druk gaat leggen op ons medisch systeem en Suriname uiteindelijk dit niet zal kunnen handelen. Ja. En ik denk dat, als ik de deskundigen mag geloven, dat ook de deskundigen zeggen van luister, dat we die groei zouden hebben, dat weten we, maar als we op dit tempo blijven doorgroeien, dan gaat ons medisch systeem gaat in principe exhausten. Ja. Zowel opname, ICU, de mensen die in de zorg zitten, de logistiek eromheen, ziekenhuisbedden, waar plaats je mensen die besmet zijn, et cetera, et cetera. En als dat het geval is, dan krijg je een collapse van het medisch systeem. En dan ben je eigenlijk overgeleverd aan de heren daarboven. Er is een uitrukteam dat naar plekken gaat waar de regels niet in acht worden genomen, geeft Slijngaard verder aan. De diensten die deel uitmaken van het uitrukteam zorgen ervoor dat hetgene dat is gesteld kan worden gehandhaafd, benadrukt Slijngaard. In dit kader zijn dus het leger, de politie en andere diensten die zullen ervoor zorgen dat de handhaving zal plaatsvinden, omdat dus nu de wetgeving in orde is. Er zijn boetelijsten, men weet precies hoe men moet handelen. Het snelrechtproces is in place. En dat betekent dus dat mensen die zich niet houden aan de regels, dat die mensen zullen worden opgepakt en in elk geval in eerste aanleg naar een politie, eigenlijk moet je zeggen een opvangplaats zullen worden gebracht. En indien er mensen zijn die dus vaker dit doen, zullen ze natuurlijk ook wel hardere, strengere straffen krijgen. Mensen moeten niet denken nu. Moeten mensen denken dat van, ja, als ik me toch bezondig aan de regels, dat ik een waarschuwing, dat ik soms kan weggaan met de waarschuwing? Of is het direct dringend? Nou, die tijd van waarschuwen is al voorbij. Ja. En ik denk dat de mensen dat zelf ook weten. Kijk, ik denk dat de mens een wezen is dat als je een regel stelt en je bewijst niet dat je in staat bent die regel te handhaven, dat ze toch hun eigen ding gaan proberen te doen. Maar die periode is nou voorbij en ik denk dat in het nieuws reeds gebleken is dat de politie vrij streng optreedt en de mensen inderdaad oppakt. En ik weet dat het geen prettig gevoel is als je wordt opgepakt en pas de volgende dag weg mag. Jerry Slijngaard, coördinator van het NCCR. Hij was de gast in het programma ATV COVID-19 Update. Slijngaard benadrukt dat als de positieve cijfers blijven stijgen, het een grotere druk zal leggen op het medisch systeem van Suriname.